Het is begin april. De aarde is nog modderig van de net gesmolten sneeuw. Maar wij gaan op weg. Noordelijk langs de westkant van Utah, waar we naast de bekende en veelbezochte parken als Zion en Bryce Canyon vooral ook heel veel minder bekende plekken gaan ontdekken. Zion bezoeken in het voorjaar heeft zo zijn voor- en zijn nadelen. Zo was het water in de veelbelopen Narrows veel te hoog voor de kinderen, maar waren er wel heel veel watervallen die er anders niet zijn. De tweede dag begonnen we aan de flinke klim naar de Scouts Lookout. Misschien het gaafste wel van de hele wandeling was dat er precies voor onze neus een Californische condor landde. Deze bijna uitgestorven, grootste vogel in Noord-Amerika die een spanwijdte kan hebben van tot wel 3 meter. Deed lekker zijn ding en vloog vervolgens sierlijk weer weg. Vanuit de Scouts Lookout kun je verder beginnen aan de klim naar de Angels Landing. Hier moet je een permit voor hebben, waarvoor wij helaas werden uitgeloot. Ik heb dit echt zelf gedaan. Wat heb je zelf gedaan? Om hier op deze top te komen. De appel die moet eerst op, jongen. Hele verre wandeling. Ik heb appel in de aanbieding. Wil je nog wat zeggen? Zal ik hem uitzetten? Nee. En kijk daar, chipmunk. Chipmunk. Ja. Chipmunks zijn echt lief. Lekkere regendouche! Op onze derde en laatste dag in het park wandelden we naar de Emerald Pools. Zion was echt heel mooi, maar de drukte in het park deed wel echt af aan onze ervaring. Niet alleen moesten we lang wachten om het park binnen te komen en was de beschikbaarheid van parkeerplaatsen erg beperkt, waren ook de wachttijden van tot wel 1,5 uur voor de shuttlebus niet mals. Zion is maar een relatief klein park, te klein eigenlijk om het tweede na meest bezochte park van de VS te zijn. Gelukkig wisten we last minute 2 verschillende plekjes op de al ver van tevoren volgeboekte camping te bemachtigen, wat een hele hoop gedoe met het parkinkomen scheelde. Het indrukwekkendste van het hele park vonden wij het onverwacht mooie uitzicht wat we te zien kregen na de tunnel. Voordat we naar Bryce Canyon doorreden, zaten we eerst een paar nachten uit van minus 15 graden. Met de meer dan min 20 graden in Bryce Canyon zou onze truck namelijk niet zo blij mee zijn geweest. Voor Bryce Canyon maakten we alvast kennis met deze dieprode hoedoes. Nou, daar loop ik dan in Bryce Canyon. De kinderen zitten in hun ik heb geen zin om lang te wandelen. Ik wil kleuren, knippen, wat dan ook, dagen. Tenminste, laten we hopen dat het bij dagen blijft. Maar goed, dat is weer even schakelen voor Pascal en mij. Want we hadden eigenlijk best wel wat leuke wandelingen in het vooruitschiet. Dus ja, wat doe je dan? Dan maak je weer een ander plan. En zo ben ik dus alleen aan het lopen. Maar hier ligt dus nog een flink pak sneeuw. Dus lekker ploegen door de sneeuw.
Ik moet zeggen dat het best wel lekker was hoor. Dus een keer een wandeling alleen. Ik heb honger mama. Iedere 200 meter. Gewoon eens lekker mijn eigen tempo lopen. Gewoon eens even doorlopen ook. Toch best wel eens fijn. Gelukkig hadden ze de volgende ochtend wel zin om nog naar wat uitzichtpunten te gaan. Toen kon het echte avontuur beginnen. Na een stop bij het Visitor Center om de recente staat van de wegen op te vragen, reden we de zogenaamde Hole in the Rock Road op, waar we al vrij snel een geschikt plekje vonden voor de nacht. Goedemorgen vanuit het Grand Staircase Escalante National Monument. We zijn gisteren begonnen aan de 100 kilometer lange gravelweg genaamd Hole in the Rock. En die leidt helemaal naar Lake Powell. En aan die weg zijn ontzettend leuke dingen te zien, te beleven en te bewandelen. Als eerste stop zometeen is de Peekaboo Slot Canyon. Een super smalle slotcanyon waar ik hopelijk net in pas. En ja, voor de rest ook gewoon ontzettend mooie dingen hier te zien. Ook wel voor lange wandelingen te maken wel. Te lang eigenlijk voor de kinderen ook. Dus mogelijk gaan we allebei nog een solo hike maken. Omdat die dingen toch wel echt al heel gaaf zijn om te zien. En is het hobbelig? Al op tijd vertrekken we om te beginnen aan de 7,5 kilometer lange wandeling door de Peekaboo en de Spooky Canyon. Een super smalle slotcanyon die op plekken maar 25 centimeter breed is. En nu mama, zal mama kijken of ze erdoor past? Oh, gelukkig! Mama past er doorheen! Hoekje staat steken. Goed zo. Dames, is dit leuk? We moeten daar op Boulder staan. Kijk eens hoe mooi dat daar is. Wil jij mij filmen dan? Ja. Goed vasthouden, hè? Goed vasthouden. Loop er maar een stukje terug. Loop maar een stukje terug. En dan doe omdraaien en mij filmen. Oh. Kijk eens hier, je voet. Wow. Kijk, papa gaat door het water. Koud? Oké, koude water. En Nienke, hoe heet deze canyon? Peekaboo Canyon. Ja, de Peekaboo Canyon. Nienke, weet je hoe deze canyon heet? Ja. Hoe dan? Spook Canyon. De Spook Canyon. Niet. Ja, maar jullie niet. Ja. Daar is mama. Wil je het eerst hier naar beneden? En ik laat jou nog even. Ik zou het wel doen. Nee, ik denk dat ik van meteen nog moet gaan blijven. Dat was klaar. En dit ben ik. Nee. Vind je het leuk? Ja. Ja? Ik ook. En dit Ik vind het wel leuk hoor, al dat klimmen. En papa. Het is wel een beetje moeilijk En soms. mezelf. Nou, blijf je even staan? Ja, natuurlijk. Ja. En daar doe ik vol met ingrediënten. Die we kunnen eten. Zelfs. Kijk eens wat mama doet. Mama gaat papa vastpakken. Even terug. Wow, kijk daar.
Ik ga mijn benen overgeven. Is het zelf voor jou smaal niet? Oh! Oh, dankjewel Carlijn dat je me eruit hebt getrokken. Hey Moenienke. Ja. Ja, is het lekker op mijn rug? Ja. Ja, wat zei je net? Dat ik nooit zo lekker was gedragen als nu. De 2,5 kilometer terug, omhoog en in de zon, viel het best zwaar. En we waren blij toen we weer thuis waren. Nou, 4,5 uur later. Nog zo'n 1,5 kilometer. Maar we gaan langzaam. Zijn we moe, Carlijn? Ja. Ja, hè? Het zal wel goed klauteren en klimmen, hè? Ja. Maar was dit de allerleukste wandeling ooit? Ja. Ja, ja, vond ik ook. Ik ben nu bij de danshal en kijk hier, daar is water en we hebben net een vreemd spoor gevonden, kijk. Met vogelsporters. Je ziet nog steeds dat die de klauwtjes erbij hebben. Maar van de mountain lion zie je geen klauwtjes. De volgende dag begonnen we aan de laatste 42 kilometer van de weg. En hoe verder we kwamen, hoe langzamer ons tempo werd. Deze Hole in the Rock Road heeft nogal een geschiedenis. We gaan terug naar 1870. Er woonden maar weinig Mormonen ten oosten van de Colorado River. En om daar meer voet aan de grond te krijgen, organiseerde de kerk een missie om een vestigingsplaats in de regio te zoeken. Een plek werd geselecteerd, maar een levensvatbare route was nog onzeker. In plaats van de 800 kilometer route werd er gekozen voor een kortere weg die eenvoudiger werd geacht. De expeditie bestond uit 250 mannen, vrouwen en kinderen, 83 wagens en meer dan 1000 stuks vee en vertrok in november 1879. De afkorting bleek niet eenvoudig en zo werd het geen 6-weekse, maar een 6 maanden durende tocht. De hele winter werd gewerkt om de inkeping aan de top van de Hole in the Rock te vergroten. Langzaam en moeizaam, met alleen pikhouwelen, schoppen en een beperkte hoeveelheid aan explosieven. De steile afdaling naar de rivier was bijna 610 meter. Maar uiteindelijk op 26 januari 1880 ging de expeditie langzaam naar beneden over de hachelijke weg. We zijn bij het einde van de weg gekomen bij Hole in the Rock. En ik denk dat dat dus dit gat moet voorstellen. Je gaat een steil pad omlaag naar Lake Powell, vroeger de Colorado River. Want het heeft nogal een historie. Gisteren in de namiddag toen we hier aankwamen hadden we eigenlijk niet meer zoveel zin om naar beneden te klauteren. Dus ik ben na het avondeten gisteravond nog zelf even geweest. Maar ik kwam eigenlijk niet zo ver. Want al heel snel kwam ik bij een punt waar ik wel omlaag kwam. Maar waar ik dus eigenlijk nooit zelf weer omhoog was gekomen. En vanochtend hadden we eigenlijk een beetje zo'n gevoel van... nou, ik weet niet of het deze lange rit wel waard was. Want ook als je een stukje naar beneden gaat, ga je niet echt een ontzettende goede kijk hebben over Lake Powell. Dus in plaats van omlaag, wat we dus eigenlijk van plan waren, zijn we omhoog gegaan, daarachter naartoe. En daar hadden we echt een ontzettend gaaf uitzicht over Lake Powell. En dus we zijn heel blij dat we dat toch nog gedaan hebben. En nu gaan we weer de terugweg inzetten.
Eenmaal over de rivier ontdekten de pioniers dat hun problemen nog maar net begonnen waren. Door een ruige, gevaarlijke en onbekende wildernis baande de groep zijn weg. Niemand overleed en er werden zelfs 2 baby's geboren. Na lange maanden van hard werken en ontbering bereikte de groep de San Juan rivier. Hoewel enkele kilometers verwijderd van hun doel, stichtten de vastberaden maar vermoeide reizigers een nieuwe thuis in het huidige Bluff. De Hole in the Rock Road bleef jaren in gebruik als primaire verbinding tussen Bluff en de gevestigde nederzettingen in het westen. Maar uiteindelijk werd hij vervangen door een betere route.